أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Na het reciteren van de tashahhud, ta'awuz en suratul Fatiha verklaarde Hazrat Khalifatul Masih V, Ayyadahullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz. Eerder werden incidenten in het leven van Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu verteld. Ik zal korte veldslagen en expedities vermelden waaraan hij deelnam. Hazrat Umar bin Khattab nam deel aan alle veldslagen aan de zijde van de heilige profeet, vrede zij met hem, inclusief de veldslagen van Badr, Uhud en Khandak. Daarnaast nam hij ook deel aan een aantal expedities waarbij de heilige profeet, vrede zij met hem, niet aanwezig was, en in sommige daarvan werd hij aangesteld als de bevelhebber van het leger. Op het moment van vertrek naar de slag bij Badr hadden de metgezellen 70 kamelen onder zich. Als zodanig moest 1 kameel toegewezen worden aan 3 personen en elk van hen zou er om de beurt op rijden. Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar en Hazrat Abdurrahman bin Auf deelden een kameel en reden erom op de beurt op. Met betrekking tot het vertrek van de heilige profeet, vrede zij met hem, voor de slag van Badr, wordt vermeld dat de heilige profeet, vrede zij met hem, Medina verliet om de karavaan van Abu Sufyan te stoppen, die vanuit Syrië naderde. Toen de moslims Zafran bereikten, dat aan de rand van Medina lag, dicht bij de Safra-vallei, werd de heilige profeet, vrede zij met hem, ervan op de hoogte gebracht dat de Quraysh vertrokken waren om deze handelskaravaan te beschermen. De heilige profeet, vrede zij met hem, overlegde met zijn metgezellen en deelde hen mee dat een leger uit Mekka snel op hen afkwam en vroeg hun mening hierover. Hij vroeg of ze in plaats van tegen dit leger te vechten er de voorkeur aan gaven om de handelskaravaan te confronteren. Ze antwoordde bevestigend, dat wil zeggen een groep zei dat ze met betrekking tot de confrontatie met de vijand er de voorkeur aan gaven om de handelskaravaan te confronteren. In een overlevering wordt vermeld dat een groep zei, als je ons over een strijd had ingelicht, zouden wij ons daarop hebben voorbereid. Wij zijn echter vertrokken voor deze handelskaravaan. In een andere overlevering wordt vermeld dat ze zeiden, o boodschapper van Allah, vrede zij met hem, u moet de vijand verlaten en op weg gaan naar de handelskaravaan. Hierop veranderde de kleur van het gezegende gelaat van de heilige profeet, vrede zij met hem. Hazrat Abu Ayyub vertelt dat juist dit incident de oorzaak was van de volgende openbaring. Kama akhrajaka rabbuka min baytika bil haqqi wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Toen uw Heer u in waarheid van uw huis deed weggaan, was een gedeelte van de gelovigen er afkerig van. Op dat moment stond Hazrat Abu Bakr op en sprak zeer welsprekend een paar woorden. Hierna stond Hazrat Umar op en sprak ook kort op een welbespraakte manier.
Toen stond Mikdaad op en zei: O boodschapper van Allah, vrede zij met hem, laten we ons begeven naar waar Allah u bevolen heeft heen te gaan. Wij zijn met u, bij Allah. We zullen niet tegen u zeggen wat de kinderen van Israël tegen Mozes zeiden. Fazhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Gaat gij en uw Heer in strijd, wij blijven hier zitten. Dan zei hij: integendeel, we zullen met u strijden, zolang er leven in ons is. Hazrat Ibn Abbas vertelt dat toen zij gevangenen gevangen namen, dat wil zeggen toen de moslims gevangenen oppakten tijdens de slag bij Badr, zei de heilige profeet, vrede zij met hem, tegen Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar: wat is jullie mening over deze gevangenen? Hazrat Abu Bakr antwoordde: O boodschapper van Allah, vrede zij met hem, dit zijn onze neven en verwanten van vaderszijde. Ik denk dat u in plaats daarvan wat los geld zou moeten nemen, want dat zal ons versterken tegen de ongelovigen. En het is mogelijk dat Allah de Almachtige hen naar de islam zal leiden. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei: O Ibn Khattab, wat is jouw mening hierover? Hazrat Umar antwoordde: nee, o boodschapper van Allah, vrede zij met hem, bij God, ik heb niet dezelfde mening als Abu Bakr. Het is mijn mening dat u hen aan ons moet overleveren, zodat wij hen kunnen doden. Overlever Aqil aan Ali, zodat hij zijn hoofd kan afhakken, en overlever deze en deze persoon, die verwant was aan Hazrat Umar, zodat ik zijn hoofd kan afhakken, want ze zijn allemaal ongelovigen en behoren tot de leiders van de Quraysh. De heilige profeet, vrede zij met hem, gaf de voorkeur aan de mening van Hazrat Abu Bakr. Hazrat Umar overlevert: de heilige profeet, vrede zij met hem, koos niet voor mijn mening. De volgende dag kwam ik en zag dat zowel de heilige profeet, vrede zij met hem, als Abu Bakr zaten te huilen. Ik vroeg: o boodschapper van Allah, vrede zij met hem, wat heeft u en uw metgezel aan het huilen gebracht? Vertel me de reden, want ik zal wenen als ik erdoor bewogen ben, of zo niet, dan zal ik op zijn minst de indruk wekken dat ik huil. De heilige profeet, vrede zij met hem, antwoordde: ik huil over de bestraffing die mij werd getoond met betrekking tot die metgezellen, die suggereerde dat ik los geld zou moeten nemen. Het werd mij dichterbij getoond dan deze boom, dit wil zeggen verwijzend naar een boom die dicht bij hem was. Vervolgens openbaarde Allah de Almachtige het volgende vers: Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard. Een profeet kan geen gevangenen maken voordat hij tot geregeld vechten in het land komt. Vervolgens de volgende twee verzen buiten beschouwing latend werd het geopenbaard tot Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Eet van de buit die gij ontvangt als wettig en goed. Aldus maakte Allah de oorlogsbuit geoorloofd voor hen. Dit is een overlevering van Sahih Muslim. In deze overlevering maken de woorden in het begin, waarin staat dat de heilige profeet, vrede zij met hem, en Hazrat Abu Bakr huilden, en het onderwerp van de daaropvolgende verzen, die werden geopenbaard. Deze hele vertelling dubbelzinnig en blijft de zaak onduidelijk. Echter, deze overlevering als juist achtende hebben geschiedschrijvers, biografen en commentatoren van de Koran geschreven dat Allah de Almachtige zijn ongenoegen uitte over het voorstel om de gevangenen van Badr vrij te laten na het nemen van losgeld, en in plaats daarvan de mening van Hazrat Umar verkoos. Degenen die over het leven en karakter van Hazrat Umar hebben geschreven, schrijven gewoonlijk een hoofdstuk over de Koranverordeningen die werden geopenbaard, in overeenstemming met de meningen van Hazrat Umar. Daarin wordt vermeld dat met betrekking tot de gevangenen van Badr, Allah de Almachtige de voorkeur gaf aan de mening van Hazrat Umar. Maar zoals gezegd,
maakt dit de zaak onduidelijk. In feite lijkt het erop dat de biografen en commentatoren van de Koran zich hebben vergist in hun interpretatie van deze overlevering. Niettemin is er een aantekening uit de ongepubliceerde aantekeningen van Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu, die hun conclusies verwerpt, en de door hem gegeven uitleg lijkt de juiste interpretatie te zijn. Het lijkt erop dat ze deze overlevering hebben gecreëerd om onnodig de status van Hazrat Umar te verheffen, of ze hebben zich vergist in hun interpretatie van de overlevering. Niettemin verklaart Hazrat Muslim Maud vers 68 van Surat al-Anfal en zegt: voor de komst van de islam was er een gewoonte in Arabië die vandaag de dag helaas nog steeds in sommige delen van de wereld bestaat, dat zelfs als er geen oorlog heeft plaatsgevonden, mensen gevangen werden genomen en tot slaaf werden gemaakt. Dit vers schaft deze afschuwelijke gewoonte af en beveelt in duidelijke bewoordingen dat een persoon alleen gevangen kan worden genomen na het begin van een oorlog tegen een tegenstander. Als er geen oorlog heeft plaatsgevonden, dan is het onwettig om iemand tot gevangene te maken. Dit vers is ernstig verkeerd geïnterpreteerd. Hazrat Muslim Maud verklaart verder: na de slag bij Badr, toen de moslims een aantal van de Mekkanen gevangen hadden genomen, vroeg de heilige profeet, vrede zij met hem, advies aan zijn metgezellen over wat ze met hen moesten doen. Hazrat Umar was van mening dat ze gedood moesten worden, terwijl Hazrat Abu Bakr van mening was dat ze vrijgelaten moesten worden, voor losgeld. De heilige profeet, vrede zij met hem, gaf de voorkeur aan het advies van Hazrat Abu Bakr. Dit is vers 68 van Surat Anfal, waarin staat dat: het voor een profeet niet geoorloofd is om gevangenen te nemen, tenzij hij verwikkeld is in een totale oorlog. Niettemin heeft Hazrat Muslim Maud dit incident uitgelegd, waarin de mening van Hazrat Abu Bakr anders was dan die van Hazrat Umar, en de heilige profeet, vrede zij met hem, de voorkeur gaf aan de mening van Hazrat Abu Bakr, en dus de gevangenen vrijliet, na losgeld te hebben aangenomen. Echter, er wordt beweerd dat de openbaring van dit vers aangeeft dat God de Almachtige ontevreden was over deze daad van de heilige profeet, vrede zij met hem, in die zin dat de gevangenen gedood hadden moeten worden, in plaats van los geld te nemen. Dit is de uitleg van Tabari. Hazrat Muslim Maud schrijft: echter, deze interpretatie is onjuist. Ten eerste, tot die tijd was er geen bevel geopenbaard dat verbood gevangenen vrij te laten door los geld voor hen te nemen. Daarom kan de heilige profeet, vrede zij met hem, geen verwijt worden gemaakt voor het nemen van los geld. Ten tweede, voorafgaand aan dit incident, liet de heilige profeet, vrede zij met hem, 2 gevangenen vrij in Nakhla, na losgeld te hebben aangenomen, en Allah de Almachtige keurde deze daad niet af. Ten derde, 2 verzen verder, staat Allah de Almachtige de moslims toe om te gebruiken wat men verkrijgt uit de oorlogsbuit en verklaart het als wettig en goed. Het is een extreem vergezochte gedachte om te zeggen dat Allah de Almachtige misnoegd was over de heilige profeet, vrede zij met hem, die los geld accepteerde, en dan het geld dat daaruit verkregen werd als wettig en goed te verklaren. Daarom is deze interpretatie verkeerd, en de juiste interpretatie is dat hier een algemeen principe is genoemd, namelijk dat niemand gevangen kan worden genomen, tenzij er een totale oorlog plaatsvindt met een vijand die na de strijd wordt onderworpen.
Van de commentatoren van de Koran hadden Allama Imam Razi en de beroemde biograaf Allama Shibli Nomani ook dezelfde mening als Hazrat Muslim Maud. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib schrijft: toen de heilige profeet, vrede zij met hem, terugkeerde naar Medina, vroeg hij advies over wat er met de gevangenen moest gebeuren. Over het algemeen was het de gewoonte in Arabië om gevangenen te executeren of hen tot permanente slaven te maken. De aard van de heilige profeet, vrede zij met hem, was echter afkerig van zulke harde maatregelen. Bovendien waren er ook geen goddelijke bevelen in dit opzicht geopenbaard. Hazrat Abu Bakr verklaarde: naar mijn mening zouden ze vrijgelaten moeten worden tegen losgeld, want ze zijn tenslotte onze broeders en verwanten. Wie weet of morgen toegewijden van de islam geboren worden uit dezezelfde mensen. Echter, Hazrat Umar verzette zich tegen deze opvatting en zei: er mag geen rekening gehouden worden met verwantschap in een kwestie van religie. Deze mensen verdienden executie waardig wegens hun daden. Mijn mening is dat zij allemaal terechtgesteld moeten worden. In feite zouden de moslims hun respectievelijke verwanten met hun eigen handen moeten executeren. Geleid door zijn aangeboren aard van barmhartigheid ging de heilige profeet, vrede zij met hem, akkoord met het voorstel van Hazrat Abu Bakr. Hij vaardigde dus een bevel uit tegen executie en beval dat zulke afgodendienaren die hun losgeld betaalden, vrijgelaten zouden worden. Vervolgens werd dus ook een goddelijk bevel in die zin geopenbaard. Zoals Hazrat Muslim Maud ook heeft geschreven, daarom lijkt het nogal vreemd om die hadith als basis te gebruiken, om de reden te verklaren waarom de heilige profeet, vrede zij met hem, en Hazrat Abu Bakr haalden. In ieder geval schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib verder: als zodanig werd een losgeld van 1000 dirham tot 4000 dirham vastgesteld voor elk individu naar gelang zijn middelen. Op deze manier werden alle gevangenen verder vrijgelaten. Met betrekking tot het huwelijk van Hazrat Umars dochter, het huwelijk van Hazrat Hafsa met de heilige profeet, vrede zij met hem, wordt vermeld dat Hazrat Hafsa's echtgenoot deelnam aan de slag bij Badr en op de terugweg van de strijd werd hij onwel en stierf hij. Hierna trouwde de heilige profeet, vrede zij met hem, met Hazrat Hafsa. De details hiervan zijn in Bukhari als volgt vermeld. Hazrat Abdullah bin Umar overlevert dat Hafsa bint Umar een weduwe werd na de dood van Ghunais bin Huzafa Sahmi, die een metgezel was van de heilige profeet, vrede zij met hem, en deelgenomen had aan de slag bij Badr. Hij overleed in Medina. Hazrat Umar verklaarde: ik ontmoette Usman bin Affan en vertelde hem het voorstel van Hafsa en zei: als u wilt, zal ik Hafsa bint Umar aan u ten huwelijk geven. Hazrat Usman zei: ik zal over deze zaak nadenken. Hazrat Umar zegt: ik wachtte een paar dagen, waarna Hazrat Usman zei: het lijkt erop dat het voor mij op dit moment niet mogelijk is om te trouwen. Hazrat Umar verklaart: ik ging naar Hazrat Abu Bakr en vroeg hem dat als hij wilde, ik Hafsa ten huwelijk zou geven aan hem. Hazrat Abu Bakr bleef stil en gaf me geen antwoord. Hazrat Umar zegt: ik voelde me meer gekwetst door Hazrat Abu Bakr dan door Hazrat Usman. Dit wil zeggen dat hij het voorstel weigerde. Ik wachtte toen een paar dagen, gedurende welke tijd de heilige profeet, vrede zij met hem, om haar hand ten huwelijk vroeg. En ik gaf haar ten huwelijk aan hem. Toen de nikah plaatsvond, ontmoette Hazrat Abu Bakr mij en zei: misschien was je boos op mij toen je Hafsa's hand ten huwelijk vroeg en ik je geen antwoord gaf. Ik zei ja, ik voelde me gekwetst. Waarop hij zei: niets weerhield me ervan om je een antwoord te geven, behalve dat ik wist dat de boodschapper van Allah, vrede zij met hem, Hazrat Hafsa had genoemd, en ik wilde het geheim van de boodschapper van Allah, vrede zij met hem, niet onthullen. Dit wil zeggen, Hazrat Abu Bakr was zich ervan bewust dat de heilige profeet, vrede zij met hem, een huwelijksaanzoek aan Hazrat Hafsa wilde sturen.
Hazrat Abu Bakr zei, ik kon het geheim van de heilige profeet, vrede zij met hem, niet onthullen. En als hij had besloten om niet met haar te trouwen, zou ik je voorstel zeker geaccepteerd hebben. Enkele details van dit incident zijn vermeld in Sirat Khatam al-Nabiyyin door Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib, die schrijft: Hazrat Umar had een dochter genaamd Hafsa, die getrouwd was met een trouwe metgezel Ghunais bin Huzafa, die had deelgenomen aan de slag bij Badr. Na Badr, bij zijn terugkeer naar Medina, werd Ghunais ziek en was hij niet in staat om van zijn ziekte te herstellen. Enige tijd na zijn overlijden begon Hazrat Umar zich zorgen te maken over haar tweede huwelijk. Op dat moment was Hafsa meer dan 20 jaar oud. Vanwege zijn eenvoudige karakter ontmoette Hazrat Umar Usman bin Affan zelf en vermeldde dat zijn dochter Hafsa nu een weduwe was en dat als hij geïnteresseerd was, hij met haar kon trouwen. Hazrat Usman vermeed het onderwerp echter. Hierna vermeldde Hazrat Umar dit aan Hazrat Abu Bakr, maar ook hij zweeg en antwoordde niet. Hierop was Hazrat Umar heel bedroefd en in deze staat van verdriet presenteerde hij zichzelf voor de heilige profeet, vrede zij met hem, en legde het hele verhaal voor. De heilige profeet, vrede zij met hem, antwoordde: O Umar, maak je helemaal geen zorgen. Als Allah het wil, zal Hafsa een betere echtgenoot vinden dan Usman en Abu Bakr. En Usman zal een betere vrouw krijgen dan Hafsa. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei dit omdat hij reeds van plan was om met Hafsa te trouwen en zijn eigen dochter Kulthum aan Hazrat Usman ten huwelijk te geven. Zowel Hazrat Usman als Hazrat Abu Bakr waren hiervan op de hoogte en dit is de reden waarom ze het voorstel van Hazrat Umar afwezen. Enige tijd daarna huwde de heilige profeet, vrede zij met hem, zijn dochter Kulthum met Hazrat Usman. Hierna stuurde de heilige profeet, vrede zij met hem, zelf een voorstel naar Hazrat Umar voor Hafsa. Wat had Hazrat Umar nog meer kunnen vragen? Hij aanvaardde dit voorstel met veel plezier. In Shaban 3 Hijra was Hazrat Hafsa getrouwd met de heilige profeet, vrede zij met hem, en maakte ze een deel van zijn huishouden. Toen dit huwelijk had plaatsgevonden, zei Hazrat Abu Bakr tegen Hazrat Umar: misschien is uw hart bedroefd vanwege mij. Het feit is dat ik al op de hoogte was van het voornemen van de heilige profeet, vrede zij met hem, maar ik kon zijn geheim niet onthullen zonder toestemming. Natuurlijk, als de heilige profeet, vrede zij met hem, het niet zo bedoeld had, zou ik heel graag met Hafsa getrouwd zijn. Een bijzondere wijsheid bij het trouwen met Hafsa was dat ze de dochter was van Hazrat Umar, van wie je zou kunnen zeggen dat hij beschouwd werd als de meest vooraanstaande metgezel na Hazrat Abu Bakr. En hij behoorde tot de meest vertrouwde vrienden van de heilige profeet, vrede zij met hem. Vandaar om de wederzijdse relaties verder te versterken en om het verdriet van Hazrat Umar en Hafsa te compenseren dat zij hadden opgelopen door het vroegtijdige overlijden van Ghunais bin Huzafa, achtte de heilige profeet, vrede zij met hem, het gepast om Hafsa zelf te huwen. Een andere algemene wijsheid die in overweging werd genomen, was dat als de heilige profeet, vrede zij met hem, een groter aantal vrouwen had, de taken van prediking en verspreiding, evenals onderwijs en opleiding, op een veel grotere schaal met meer gemak uitgevoerd konden worden, en op een meer uitstekende manier onder de vrouwen, die in sommige opzichten de helft, zo niet meer dan de helft, van de wereldbevolking vormen. Met betrekking tot Hazrat Umars deelname aan de slag bij Uhud staat geschreven dat tijdens de slag bij Uhud Khalid bin Walid de moslims aanviel. En vanwege de plotselinge aard van de aanval waren de moslims niet in staat om zich te hergroeperen. Met betrekking tot de details heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib als volgt geschreven: het leger van de Quraysh had hen vrijwel van alle 4 fronten omsingeld en bleef de moslims vernietigen, van moment tot moment door middel van herhaalde aanvallen. Echter, zelfs na dit alles zouden de moslims zich kort daarna herwonnen hebben, maar de verontwaardiging was dat een stoutmoedige strijder van onder de Quraysh genaamd Abdullah bin Kamiyah, Musab bin Umair, de vlagdrager van de moslims, aanviel en zijn rechterhand met de slag van zijn zwaard afsneed. Musab greep onmiddellijk de vlag met zijn andere hand en rukte op om Ibn Kamiyah te confronteren, maar in zijn tweede slag werd de andere hand ook afgehakt.
Hierop voegde Musab zijn beide afgehakte handen samen in een poging om de islamitische vlag niet te laten vallen en hij hield het tegen zijn borst, waarop Ibn Kamiyah hem een derde keer sloeg en deze keer werd Musab gemarteld en viel hij op de grond. Wat de vlag betreft, rukte een andere moslim onmiddellijk op en nam het vast. Maar aangezien de grootte en de gestalte van Musab op de heilige profeet, vrede zij met hem, leek, dacht Ibn Kamiyah dat hij de heilige profeet, vrede zij met hem, had gedood. Het is ook waarschijnlijk dat dit plan van hem slechts werd geleid door motieven van onheil en bedrog. Hoe dan ook, toen Musab werd gemarteld en viel, riep Ibn Kamiyah uit dat hij Mohammed, vrede zij met hem, had gedood. Bij dit nieuws verloren de moslims alle zelfcontrole die nog in hen aanwezig was en hun strijdkrachten werden volledig verspreid. Veel metgezellen vluchtten van het slagveld in een staat van ontzetting. Op dat moment waren de moslims in 3 groepen verdeeld. Eén groep bestond uit degenen die van het slagveld waren gevlucht, toen ze het nieuws hoorden dat de heilige profeet, vrede zij met hem, was gemarteld. Maar deze groep was de kleinste van alle. Echter, zoals vermeld in de heilige Koran, rekening houdend met de bijzondere omstandigheden van die tijd en het oprechte geloof en de oprechtheid van deze mensen, vergaf Allah de Almachtige hen. De tweede groep bestond uit zulke mensen die niet waren gevlucht, maar bij het horen van het nieuws van het martelaarschap van de heilige profeet, vrede zij met hem, ofwel de vastberadenheid hadden verloren, of het gevoel hadden dat het nu nutteloos was om te vechten. Daarom hadden zij zich naar een kant van het slagveld verplaatst en gingen ze met hun hoofden omlaag zitten. De derde groep bestond uit hen die zonder ophouden bleven doorvechten. Onder hen waren er die zich rondom de heilige profeet, vrede zij met hem, hadden verzameld en die ongekende heldendaden vertoonden, en de meeste van hen vochten op het slagveld verspreid van elkaar. Toen deze mensen en die van de tweede groep stilaan ontdekken dat de heilige profeet, vrede zij met hem, in leven was, zouden deze mensen blijven vechten en om de heilige profeet, vrede zij met hem, verzamelen in de gelijkenis van hen die door waanzin bezeten waren. In die tijd ontstond er een zeer gevaarlijke oorlog en dit was een tijd van grote beproeving voor de moslims. Zoals gezegd, bij het horen van het nieuws van het martelaarschap van de heilige profeet, vrede zij met hem, verloren vele metgezellen hun moed en hadden ze hun wapens weggegooid en zich naar één kant van het slagveld verplaatst. Hazrat Umar was ook onder deze mensen. Deze mensen zaten aan een kant van het slagveld. Toen een metgezel genaamd Anas bin Nadr Ansari toevallig aankwam en toen hij hen zag, zei hij: "Wat doen jullie hier?" Ze antwoordden: "De heilige profeet, vrede zij met hem, is gemarteld. Wat valt er nu te winnen bij de strijd?" "Dit is juist de tijd om te strijden," antwoordde Anas, "zodat we ook de dood kunnen bereiken die de heilige profeet, vrede zij met hem, verworven heeft. En wat voor plezier is er dan nog in het leven na het overlijden van de heilige profeet, vrede zij met hem?" Dan kwam Saad bin Muaz voor hem en Anas zei: "Saad, ik kan de geur van het paradijs ruiken vanaf deze berg." Hierna drong Anas de vijandelijke gelederen binnen en werd in de strijd gemarteld. Na de oorlog bleek zijn lichaam meer dan 80 wonden te hebben opgelopen en niemand kon zijn dode lichaam herkennen. Uiteindelijk identificeerde zijn zuster hem aan de hand van een teken op zijn vinger. De heilige profeet, vrede zij met hem, kwam samen met enkele van zijn metgezellen aan de voet van de vallei toen een groep van de ongelovigen een plotselinge aanval lanceerde en onder hen was ook Khalid bin Walid aanwezig. Op dat moment bad de heilige profeet, vrede zij met hem: "Allahumma innahu la yanbaghi lahum an ya'luna." O Allah, laat deze mensen ons niet bereiken. Hierna vocht Hazrat Umar samen met een paar muhajirin tegen de afgodendienaren en zorgde er uiteindelijk voor dat ze vluchtten. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib schrijft: Abu Sufyan nam een paar van zijn volgelingen mee en ging naar de bergpas waar de moslims zich hadden verzameld. En hij ging ernaast staan en riep: "O moslims, is Mohammed, vrede zij met hem, onder jullie?" De heilige profeet, vrede zij met hem, verbood iedereen om te antwoorden en dus zwegen de metgezellen. Vervolgens vroeg hij naar Abu Bakr en Umar, maar zelfs hierop in overeenstemming met de instructie van de heilige profeet, vrede zij met hem, antwoordde niemand. Hierop riep hij op een zeer arrogante toon met een luide stem: "Al deze mensen zijn gedood,
want als zij nog in leven waren, zouden zij geantwoord hebben. Hierop kon Hazrat Umar zich niet inhouden en hij zei onbedaarlijk: O vijand van Allah, je liegt, wij leven allemaal en Allah zal jou door onze handen te schande maken. Toen hij de stem van Hazrat Umar herkende, zei Abu Sufyan: vertel de waarheid, Umar, leeft Mohammed? Inderdaad, inderdaad, zei Hazrat Umar, bij de genade van God leeft hij en hij luistert naar elk woord van jou. Met een relatief lage stem zei Abu Sufyan: dan heeft Ibn Kamiyya gelogen, want ik beschouw jou als meer waarheidsgetrouw dan hij. Hierna riep Abu Sufyan: O Luhabal, uit. Dit wil zeggen: O Hubal, verheven is je naam. Op instructie van de heilige profeet, vrede zij met hem, zwegen de metgezellen, maar de heilige profeet, vrede zij met hem, die stilte voor zijn eigen naam beval, werd onrustig bij het horen van de naam van een afgod, parallel aan de naam van God de Verhevene. Waarom antwoorden jullie niet? Zei de heilige profeet, vrede zij met hem. De metgezellen antwoordden: O boodschapper van Allah, vrede zij met hem, hoe moeten wij antwoorden? De heilige profeet, vrede zij met hem, zei: verkondig, Allahu a'la wa ajal. Dit wil zeggen, grootsheid en glorie behoort alleen aan Allah de Almachtige. Abu Sufyan antwoordde: Lanal Uzza wa la Uzza lakum. Dit wil zeggen, wij hebben Uzza, maar jullie hebben geen Uzza. De heilige profeet, vrede zij met hem, droeg de metgezellen op om te zeggen: Allahu maulana wa la maula lakum. Dit wil zeggen, wij hebben Allah die onze helper is, maar jullie hebben geen helper. Hierna zei Abu Sufyan: strijd is als een emmer. De ene keer stijgt hij op en de andere keer valt het. Beschouw deze dag als een vergelding voor Badr. Jullie zullen zulke lichamen op het slagveld vinden die verminkt zijn. Ik heb dit niet bevolen, maar toen ik het vernam, vond ik deze daad van mijn mannen ook niet onaangenaam. Volgend jaar zullen we elkaar weer ontmoeten bij Badr in dezelfde dagen. Volgens de instructie van de heilige profeet, vrede zij met hem, antwoordde een metgezel: goed dan, we zullen elkaar weer ontmoeten. Na dit gezegd te hebben, daalde Abu Sufyan af met zijn volgelingen en snel daarna ging het leger van de Quraysh op weg naar Mekka. Na de slag bij Uhud, toen de heilige profeet, vrede zij met hem, in Medina aankwam, begonnen de hypocrieten en de Joden zich te verheugen en de moslims te bespotten. Ze beweerden dat Mohammed, vrede zij met hem, ernaar verlangt koning te worden, en toch heeft geen andere profeet tot op deze dag zo'n verlies geleden als hij. Hij heeft verwondingen opgelopen, evenals zijn metgezellen. Ze zeiden ook dat als degenen die gedood waren, bij hen waren achtergebleven, zij niet gedood zouden zijn. Hierop vroeg Hazrat Umar toestemming aan de heilige profeet, vrede zij met hem, om de huichelaars te doden, die zulke woorden uitten. De heilige profeet, vrede zij met hem, antwoordde: getuigen zij niet dat er niemand is die het waard is aanbeden te worden, behalve Allah, en dat ik de boodschapper van Allah ben? Dit wil zeggen dat ze de kalma reciteren. Hierop antwoordde Hazrat Umar: ja, dat doen zij, maar daarnaast spreken zij ook op een hypocriete manier. Zij reciteren alleen uit vrees voor het zwaard. Zo is hun zaak duidelijk geworden, en wat er in hun harten verborgen was, is geopenbaard. En Allah de Almachtige heeft het kwaad dat zij in hun harten koesteren aan het licht gebracht. Daarom moeten we hen straffen. De heilige profeet, vrede zij met hem, antwoordde: het is mij verboden om iemand te doden die de kalma reciteert. Dit wil zeggen, de heilige profeet, vrede zij met hem, zei dat het hem verboden was om iemand te doden die de kalma reciteerde. De verslagen zal ik in de toekomst verder vertellen, als God het wil, maar ik zal nu enkele details vermelden over bepaalde overleden leden, en daarom zal ik de verslagen hier afronden. Echter, eerst wil ik jullie aandacht vestigen op de gebeden, en zoals ik vorige week ook al zei, om te bidden voor de Palestijnen die vervolgd worden. Hoewel er nu een staakt het vuren is, leert de geschiedenis ons dat de vijand na verloop van tijd op de een of andere manier en met een of ander excuus de Palestijnen het doelwit van hun onrechtvaardigheden blijft maken. Mogen Allah de Almachtige zijn barmhartigheid schenken en de Palestijnen ware vrijheid schenken. Mogen Allah de Almachtige hun ook zulke leiders schenken die wijsheid en vooruitziendheid bezitten en die ook standvastig zijn, zodat ze hun stem kunnen laten horen en hun rechten kunnen laten gelden.
Bid ook voor de Ahmadis tegen wie wreedheden worden begaan, in het bijzonder in Pakistan. Mogen Allah de Almachtige hen in zijn bescherming houden. Onder de begrafenissen is de eerste vermelding van Qureshi Mohammed Fazlullah Sahib, die diende als Naib Nazir Ishad Qadian. Hij overleed op 27 april. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De grootvader van zijn moeder van vaderskant en de grootvader van zijn vader van moederskant was Hazrat Munshi Meherdeen Sahib. Een metgezel van de beloofde Messias, vrede zij met hem. Het was door hem dat Ahmadiyyat in hun familie kwam en zijn naam is opgenomen onder degene die doneerde voor de bouw van Minaratul Masih. Nadat hij afgestudeerd was aan Jamia, diende Qureshi Sahib als leraar in Jamia voor 23 jaar en 5 maanden en onderwees verschillende vakken, waaronder de Heilige Koran, Urdu, Kalam, Arabische grammatica en literatuur. De totale periode van zijn dienst is 37 jaar en 7 maanden. Bij de genade van Allah de Almachtige was de overleden een Musi en wordt overleefd door zijn vrouw, een zoon en 2 dochters. Makhdoom Sahib, die als Nazir Ishad dient, schrijft over hem dat hij een zeer aardige en meelevende leraar in Jamia was en een zeer liefdevolle en vriendelijke relatie met alle studenten had. Hij werkte altijd met de grootste integriteit en met de ware geest van Waqf. Hij zorgde ervoor dat de studenten de kwaliteit van stiptheid in hen bijbrachten. Veel van de missionarissen in India waren zijn studenten en hebben veel voordeel van hem gehad. Hij was zeer eenvoudig van aard en sprak zeer weinig, maar hij sprak altijd op een intellectuele en veelomvattende manier. Hij had ook de gelegenheid om te dienen als Naib Sadr Khuddamul Ahmadiyya van India. Hij had ook de gelegenheid om te dienen als adjunct hoofdredacteur van de Badr-krant voor een periode van 34 jaar. Hij was ook redacteur van Mishkat. Hij was ook lid van het Tariq-e Ahmadiyyat Comité in India. Toen de geautomatiseerde uitgave van de Rouhani Khazain werd gepubliceerd, had hij de gelegenheid om deze te proeflezen en wees op verschillende tikfouten die later werden herzien. Hij keek altijd heel zorgvuldig en minutieus naar de dingen tijdens het proeflezen. Hij had ook de gelegenheid om verschillende boeken van de beloofde Messias, vrede zij met hem, die individueel werden gepubliceerd, zoals Brahine Ahmadiyya, Arya Dharam, Sat Bachan enzovoort, volledig te herlezen. Ook de verschillende referenties die door de beloofde Messias, vrede zij met hem, werden aangehaald, raadpleegde hij in de originele bronnen. En hij controleerde ook zeer zorgvuldig elk woord van de citaten uit de Grant en Veda's geschriften, en wees elke discrepantie aan in de vertaling of uitspraak van de woorden. Het altijd uitputten van zijn onderzoek bij elke taak was een opmerkelijke kwaliteit van hem, en hij werkte uiterst ijverig bij het vinden van de originele referenties, die in Arya Dharam en Sat Bachan werden geciteerd, en ook bij het controleren daarvan. Hij zei altijd dat deze 2 boeken van de beloofde Messias, vrede zij met hem, gepresenteerd zijn aan de Hindoes en Sikh als een gebiedende autoriteit. En deze 2 boeken zijn uiterst belangrijk in relatie tot deze 2 religies. Vandaar dat hij verklaarde dat zij zeer grondig gecontroleerd moesten worden en ervoor moesten zorgen dat de referenties correct zijn. De Heilige Koran die onlangs door ons is gepubliceerd in Khat-e Manzoor, heeft hij grote dienst bewezen bij de voorbereiding van de software. De Heilige Koran werd voorbereid door een bedrijf in Bombay en ook daaraan heeft hij veel bijgedragen. Hij werkte dag en nacht aan de voorbereiding en zorgde ervoor dat er geen tipfouten waren. De gewone Koran in Khat-e Manzoor is gepubliceerd en hij was momenteel bezig met het voorbereiden van de Heilige Koran met de Engelse vertaling van Hazrat Maulvi Sher Ali Sahib. Dit is ook bijna klaar en zal zeer binnenkort gepubliceerd worden en de overledene had de gelegenheid om ook aan dit specifieke project te werken.
Op dezelfde manier had hij ook gewerkt aan enkele hoofdstukken van de Heilige Koran, die samen met de vertaling van Hazrat Mir Ishaq Sahib gepubliceerd zouden worden. Hij werkte zeer ijverig aan de projecten met betrekking tot de Heilige Koran, in het bijzonder aan de publicatie ervan in het Khatim Manzoor schrift. De nazir van de Ishaat afdeling schrijft: hij was mijn leraar en ook de oom van mijn vrouw. Maar ondanks dit sprak hij tegen mij als plaatsvervanger, altijd met gehoorzaamheid en nederigheid. Hij heeft nooit uitgedrukt dat hij zijn leraar was, of meer hooggeplaatst was in relatie tot hem. Zijn studenten hebben ook geschreven dat hij hen ooit in een les vertelde dat hij als student in Jamia nooit verlof nam en ook niet in de hele tijd dat hij daar les gaf. Mogen Allah de Almachtige de overledene zijn vergeving en barmhartigheid schenken. De tweede begrafenis is die van Sayyid Bashiruddin Ahmed Sahib, die een missionaris van de Jamaat was. Hij is ook afkomstig uit Qadian en overleed op de leeftijd van 83 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij was de kleinzoon van vaderskant van Sayyid Saiduddin Sahib, die een metgezel was van de beloofde Messias, vrede zij met hem. Hij was zeer toegewijd aan zijn aanbidding, regelmatig in het tahajjud-gebed en bezat een heel eenvoudige karakter. Hij was een Musi en wordt overleefd door 3 zonen die alle werkzaam zijn in de kantoren van de Anjuman. De volgende vermelding is die van Basharat Ahmed Sahib Haider, die een toegewijde van Qadian was en de zoon van Faiz Ahmed Sahib Shahana was. Hij overleed op de leeftijd van 71 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De overledene was de kleinzoon van vaderskant van Hazrat Abdul Karim Sahib, met wie het incident had plaatsgevonden waarin hij gebeten werd door een dolle hond. De overledene wijdde zijn leven aan de dienst van de islam en verhuisde van Karnatak naar Qadian. Na het voltooien van zijn studie aan Madrasa Ahmadiyya diende hij in verschillende kantoren en werd vervolgens benoemd als hoofd van de Rishtanata-afdeling. Hij had de gelegenheid om de gemeenschap 46 jaar lang te dienen. Ondanks zijn schamele middelen leefde hij op een zeer waardige en eenvoudige manier. Hij bezat een zeer hoge moraal en was heel vriendelijk. De overledene was een Musi en wordt overleefd door zijn vrouw en 3 dochters, die hij een goede opleiding gaf en daarna hun huwelijken regelde met toegewijden. De volgende vermelding is die van de gerespecteerde Dr. Muhammad Ali Khan Sahib, die diende als Amir Jamaat van het district Peshawar. Hij overleed een maand geleden op de leeftijd van 67 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij deed zelf de bai'at tijdens zijn studie op FSC-niveau. Hij verklaarde dat hij ooit in de winkel van zijn oom zat en dat er een persoon kwam die zeer respectabel was. Toen hij wegging, werd hem verteld dat de persoon een Qadiani was en dat zij heel goede mensen zijn. Hij verklaarde dat dit zijn allereerste kennismaking met de Jamaat was. Later had hij een klasgenoot op zijn medische universiteit die een Ahmadi was. De Ahmadi-klasgenoot vroeg hem eens naar zijn mening over Jezus en of hij geloofde dat hij nog leefde of dat hij was overleden. Dr. Muhammad Ali Sahib antwoordde dat hij geloofde dat hij was overleden. Toen hij dit hoorde, besloot de Ahmadi-student dat hij aan hem moest prediken en dus nodigde hem uit in het missiehuis en werd hij aan de Jamaat voorgesteld door Basharat Bashir Sindhi Sahib, die daar op dat moment de zendeling was. De missionaris droeg op dat moment een hemd en een broek en de overledene was zeer onder de indruk dat hij aan de ene kant een Molvi was en toch heel modern was.
Basharat Bashir Saib gaf hem het boek Dawlatul Amir om te lezen. Hij zegt dat hij het las en de dag dat hij het uit had, was hij zeker van de waarheid van Ahmadiyyat. Hij aanvaarde Ahmadiyyat in 1973 en Hazrat Khalifatul Masih III rahimahullah aanvaarde zijn bai'at in 1974. Het was in datzelfde jaar toen hij Ahmadiyyat aanvaarde dat de oproer begon. Toen ze hoorden dat hij een Ahmadi was, kwamen enkele studenten van zijn universiteit bijeen en grepen hem vast en zeiden dat hij Ahmadiyyat moest afzweren. Anders zouden ze hem doden. Het bestuur van de universiteit kon niets doen. De toenmalige rector van de universiteit was Ali Khan, de zoon van Bacha Khan. Hij kwam en bevrijdde hem en nam hem mee in zijn auto en zette hem buiten de stad af. Hij zegt dat hij van daaruit blootsvoet terugliep naar zijn dorp, waar zijn vader tegen hem zei dat hij zichzelf in de problemen bracht en ook zijn familie onteerde. En hij vroeg waarom hij Ahmadiyyat niet verlaatte. Hij antwoordde dat hij Ahmadiyyat niet kon verlaten. Verder zegt hij dat zijn vader ruzie met hem bleef maken en dat hij door de onstabiele omstandigheden niet in staat was zijn studie voort te zetten. Hoewel de omstandigheden uiterst ernstig waren, bleef hij standvastig ten aanzien van Ahmadiyyat. Op een dag zei zijn vader dat hij deze discussie moet beëindigen en Ahmadiyyat moest verlaten. Hij antwoordde: ik heb maar één oplossing om hier een einde aan te maken, namelijk dat wanneer u voedsel sturen voor mij, u er wat vergif in moet mengen, zodat ik sterf en uw probleem opgelost wordt. Hij zei tegen zijn vader: aangezien ik de beloofde Messias, vrede zij met hem, en zijn gemeenschap niet in de steek kan laten, hierna heeft zijn vader hem nooit meer gevraagd om Ahmadiyyat te verlaten. Toen zijn vader overleed, ging hij naar de begrafenis, maar verrichtte het begrafenisgebed niet. De mensen zeiden dat dit tegen tribale gebruiken was en uitten hun woede door te zeggen: wat voor soort zoon verricht het begrafenisgebed van zijn vader niet. Hij antwoordde: de beloofde Messias, vrede zij met hem, is belangrijker voor mij. Alle anderen zijn ondergeschikt aan hem. Evenzo behandelde zijn moeder hem heel wreed en zei tegen hem dat hij niet langer haar zoon was en onterfde hem van alles, inclusief de erfenis. Daarom keerde hij niet terug naar zijn dorp, maar hij bleef zijn moeder helpen en ging naar het huis van zijn oom, van waar hij voor haar zorgde en haar financieel hielp. Toen zij overleed, verrichtte hij ook haar begrafenisgebed niet. Tegen die tijd bekeerde ook zijn jongere broer zich via hem tot Ahmadiyyat en ook hij verrichtte het begrafenisgebed van zijn moeder niet. Hierop bekritiseerden de mensen hen door te zeggen wat voor zonen ze waren. Ze gaven echter hetzelfde antwoord en zeiden dat als het om de eer van de Jamaat ging, aangezien deze mensen de beloofde Messias, vrede zij met hem, voortdurend vervloekten, ze hun begrafenisgebed niet zouden verrichten. Ze toonden buitengewone eer. Hij diende 27 jaar in het leger als arts en ging met pensioen als luitenant-kolonel. Bij zijn pensionering ontving hij de Tamghai Imtiaz. Daarna werkte hij als assistent-professor in het Nasir Teaching Ziekenhuis in Peshawar en was hij tevens afdelingshoofd van de afdeling Psychologie. Toen hij 32 jaar oud was, benoemde Hazrat Khalifatul Masih IV, rahimahullah, hem tot president van de gemeenschap in Sarhad en het district van Peshawar. In 1985 werd hij benoemd tot de raad van bestuur van Waqf Jadid en bekleedde deze functie tot aan zijn overlijden. Hij was bovendien lid van de Fazl-e Umar Stichting, de Tahir Stichting en de Permanente Shura. Zijn jongere broer is kolonel Ayub Sahib, die ik al eerder noemde, die ook Ahmadiyyat heeft aanvaard. En getrouwd was met de dochter van Shamsuddin Khan Sahib, Amir van het Sarhad district.
Hij wordt overleefd door zijn vrouw, een zoon en 3 dochters. Zijn zoon is een wakfeno en dient in Tanzania onder Humanity First. Hij schrijft: Dr. Muhammad Ali Khan Sahib was uniek in zijn niveau van waarachtigheid, eerlijkheid, onbaatzuchtigheid en rechtlijnigheid. Hij heeft nooit iets gezegd over financiën, uitgaven, wereldlijke rijkdom of iets dergelijks. Al zijn kinderen hebben dit geschreven en gezegd dat hij een tevreden en gelukkig leven leidde, ongeacht de omstandigheden. Zelfs in de barre omstandigheden van Peshawar diende hij altijd de gemeenschap in Peshawar met volledig vertrouwen in de hulp van God de Almachtige. De mensen van Peshawar zijn diep bedroefd over zijn overlijden. Hij had een diepe verbondenheid met Khilafat en was voorbeeldig in gehoorzaamheid. Hij had veel liefde voor de beloofde Messias wassalam, en de heilige profeet vrede zij met hem, en was bereid elke opoffering te maken ter wille van de eenheid van Allah de Almachtige en bezat vele deugdzame kwaliteiten. De volgende begrafenis is van de gerespecteerde Mohammed Rafiq Khan Shahzada Sahib van Rabwa, die op 30 maart overleed. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij was 82 jaar oud. Hij was de kleinzoon van Hazrat Ghulam Rasool Afghani en Aisha Patani en de achterkleinzoon van de bekende persoonlijkheid Hazrat Abdus Sattar Khan Sahib, die allemaal metgezellen waren van de beloofde Messias wassalam. Hij was regelmatig in het gebed en had de gewoonte om het tahajjud-gebed te verrichten sinds zijn jeugd. Hij was erg trots op zijn geloof en was er zeer gepassioneerd over. Hij was een heel vrome persoon. Toen hij in het ziekenhuis lag tijdens zijn laatste tijd van ziekte, reciteerde hij hardop de heilige Koran, ondanks dat hij moeite had met ademhalen. Hij verhuisde naar Abu Dhabi kort nadat hij daar de luchtmacht was toegetreden. In de luchtmachtvergadering zei een Molvi dat Qadianis het verdienen om gedood te worden. Hierop stond hij dapper op en zei: ik ben een Ahmadi, dood mij maar. Later nam hij daar ontslag en keerde terug naar Pakistan, waar hij een medische winkel opende. Gedurende deze tijd was hij de plaatselijke voorzitter van Darur Rahmat Sharqi Rajiki. Hij verscheen ook in ongeveer 50 afleveringen van het MTA-programma genaamd Pushto Muzakara. Hij had een zeer liefdevolle en vaderlijke relatie met iedereen in zijn omgeving. Hij gaf in stilte financiële steun aan anderen. Hij was een Musi. Hij wordt overleefd door zijn vrouw, 2 zonen en 4 dochters. De volgende begrafenis is die van Ayaz Yunus Sahib uit Australië. Hij overleed op 24 maart in de Australische staat New South Wales nadat hij verdronk in een overstroming. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij was een zeer actieve khadim en hij zei tegen Sadr Sahib dat als hij hulp nodig had bij een taak, hij het aan hem moest laten weten en dat hij dan klaar zou staan. Hij was altijd bereid om zijn diensten te verlenen en zei tegen iedereen dat de deuren van zijn huis altijd open stonden. Dus als ze hulp nodig hadden, konden ze naar hem toe gaan. Hij stond altijd vooraan om anderen te helpen. Hij was jong en ongehuwd. Na zijn overlijden keurde de regering het visum goed voor zijn ouders om uit Pakistan te komen en werd hij begraven in aanwezigheid van regeringsvertegenwoordigers. De volgende begrafenis is die van Mia Tahir Ahmed Sahib, zoon van Mia Qurban Hussain Sahib, een voormalig arbeider in Wakalat-e-Mal III, Rabwa, die ook de vader was van Idris Ahmed Sahib, die hier als ingenieur werkt in het Islamabad-project. Hij overleed op 67-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij diende als de Tarbiyat-secretaris in zijn lokale jamaat. Hij diende ook als de Naib Sadr en Zaim Ansarullah. Hij was regelmatig in het verrichten van zijn tahajjud-gebeden en vrijwillige gebeden.
Hij reciteerde regelmatig de heilige Koran en hij was een musi. Hij wordt overleefd door zijn vrouw, 2 dochters en 3 zonen. De volgende begrafenis is die van Rafiq Aftab Sahib uit het Verenigd Koninkrijk, die de vader was van Farooq Aftab Sahib. Hij overleed vorige maand in april op de leeftijd van 63 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Farooq Sahib schrijft: mijn vader bezat veel goede eigenschappen. Hij was nederig, nobel, vriendelijk tegen iedereen, vrolijk en een respectvol persoon. Hij was altijd vrolijk, hij behandelde anderen met respect, was gastvrij en veel mensen belden ons om hetzelfde te zeggen en hebben zijn geweldige kwaliteiten genoemd. Hij was zeer oprecht en toegewijd. Hij zou zijn kinderen er altijd aan herinneren om dicht bij Ghlaffe te blijven en het is daaraan te danken dat zijn kinderen de Jamaat blijven dienen. De volgende begrafenis is die van de gerespecteerde Serena Akhtar Sahiba, echtgenote van Mirza Nasir Ahmed Sahib Chitti Masih, een leraar van Jamia Ahmadiyya UK, die vorige maand is overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ze behoorde ook tot de kinderen van de metgezellen. Ze was zeer geduldig en dankbaar en ze diende zowel haar ouders als haar schoonouders op een voortreffelijke wijze. Ze leefde haar leven naast haar toegewijde echtgenoot met grote loyaliteit en tevredenheid. Zij leefde ook in Ghana, maar ondanks de schrale levensomstandigheden was ze dankbaar en leefde zij en haar kinderen tevreden. Ze uitte nooit een woord van klacht. Ze was een musia en een van haar zonen, Mirza Taqir Ahmed, is een levenstoegewijde die in de MTA werkt. De volgende begrafenis is die van Hafiz Mohammed Akram Sahib, die deze maand op 80-jarige leeftijd in het Tahirhat is overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ahmediyyat kwam zijn familie binnen via Hazrat Khalifatul Masih I. Daarna beloofde zijn grootvader van vaderskant trouw in de tijd van de beloofde Messias, vrede zij met hem, door middel van een brief. Hij slaagde er niet in trouw te zweren in de handen van de beloofde Messias, maar deed dit schriftelijk. Een van zijn kleinzoons, Abdul Khabir Rizwan, dient hier in het Verenigd Koninkrijk, in het kantoor van de privésecretaris. Ook de overledene bood zich aan voor de dienst van de gemeenschap. Toen hij Mohammed Ahmed Sahib Mazhar, de vroegere emir van het district Faisalabad, opzocht om te attesteren, zei hij tegen hem dat als hij het geloof wenste te dienen, hij bij hem moest blijven en dat moest doen. Daarna diende hij zijn hele leven als werknemer in de Jamaat van Faisalabad en hij vond het altijd essentieel om zijn geloof voorrang te geven boven de wereld. Hij was een musi en betaalde de Hissa Jadat tijdens zijn leven. Hij verrichtte zeer regelmatig de Tahajjud gebeden. Hij leerde vele kinderen in Faisalabad om de heilige Koran te lezen en uit het hoofd te leren. Hij zorgde er ook voor dat zijn jongere zoon de heilige Koran uit het hoofd leerde. De volgende begrafenis is die van gerespecteerde Chaudhry Noor Ahmed Nasir Sahib, die onlangs op 82-jarige leeftijd overleed. Hij was de oudste zoon van Chaudhry Muhammad Abdullah Sahib, Terwesh van Qadian. Bij de genade van Allah zijn 2 van zijn zonen toegewijden. Een van hen, Mansoor Ahmed Nasir Sahib, is directeur van een van onze scholen in Liberia en Masroor Ahmed Muzaffar is missionaris in Ghana. Omdat beide zonen in dit vakgebied werken, konden zij de begrafenis van hun vader niet bijwonen. De overledene was ook een musi. De volgende begrafenis is die van gerespecteerde Mahmoud Ahmed Minhas Sahib, zoon van Hakim Ubaidullah Minhas Sahib. Hij overleed vorige maand op de leeftijd van 75 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Een van zijn zonen, Rashid Mahmoud Minhas, die als missionaris dient, zegt: hij was zeer nederig van aard en bezat veel goede eigenschappen.
Hij verrichtte regelmatig de tahajjud-gebeden en was zeer toegewijd aan Khilafat. Hij was altijd bereid om de armen en behoeftigen te helpen. Zijn zoon was niet in staat om de begrafenis bij te wonen, omdat hij in Ghana dient. Ook een andere zoon van hem kon de begrafenis niet bijwonen, omdat hij in Maleisië verblijft. Mogen Allah geduld en verdraagzaamheid schenken aan hen allen, aan alle kinderen van de overledene en aan al degenen die zij achterlaten. Mogen Allah hen verheffen in hun rang en hen vergeving en barmhartigheid schenken. Na het vrijdaggebed zal ik inshallah hun begrafenisgebed leiden. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر